Hallo en fijn dat je er bent. Ik ben Marcus. Hallo ook van mij, ik ben Lotte. Vandaag gaat het over een thema dat veel mensen kennen. Nederlands spreken zonder veel na te denken. Je wilt iets zeggen, maar je hoofd zit te vol. Je zoekt woorden, maakt zinnen en precies dan valt het stil. Dat gevoel kan frustreren. Maar er zijn ook andere momenten. Momenten waarin Nederlands gewoon stroomt. Zonder druk, zonder plan. Daarover willen we vandaag praten. Misschien herken je dit. Je begrijpt veel Nederlands, maar bij het spreken blokkeert er iets. Niet omdat je niets weet, maar omdat je te veel denkt. Je hoofd werkt snel, je lichaam spant zich en de woorden blijven hangen. Tegelijk zijn er momenten waarop alles licht voelt. Een korte zin in het café, een spontaan gesprek, een lach. Die verschillen willen we vandaag samen bekijken. In deze aflevering praten we rustig en langzaam. Je kunt gewoon luisteren en ontspannen. Het gaat niet om regels, grammatica of perfecte zinnen. Het gaat om dagelijks leven, om ervaringen en om vertrouwen. Nederlands spreken zonder denken betekent niet dat je niets leert. Het betekent dat je leert loslaten en te vertrouwen op wat al in je zit. Precies. Veel mensen kunnen meer Nederlands dan ze denken. Als we stoppen elke zin te controleren, ontstaat vaak meer vrijheid. Vandaag tonen we waarom minder denken meer taal geeft en hoe je die lichtheid stap voor stap toepast. Oké, Lotte, laten we praten over de momenten waarop denken alles moeilijk maakt. Ja, ken je die situatie dat je in een groep zit en ineens aan de beurt bent? Oh, zeker. Mijn hart bonst, mijn hoofd zoekt 5 perfecte woorden, maar er komt stilte. Bij mij gebeurt dat vaak bij telefoontjes in het Nederlands. Ik zie het scherm gaan, denk aan grammatica en neem niet op. Druk je het gesprek weg? Soms. Daarna schaam ik me natuurlijk. Begrijp ik. Bij mij was het laatst op de ouderavond. Vertel. De lerares vroeg of iemand wilde helpen. Ik wilde ja zeggen. In mijn hoofd knutselde ik een foutloze zin. De pauze werd lang. Iemand anders stak de hand op. Kans voorbij. Oh nee, zo voelt blokkade. Je bent toeschouwer in je eigen film. Mooi gezegd. Waarom gebeurt dat? Ik denk omdat we taal als wiskunde zien. Eerst rekenen, dan spreken. Maar gesprekken zijn levende wezens, ze gaan door. Klopt. Terwijl wij rekenen, rijdt de trein al weg. Een voorbeeld uit mijn jeugd. Ik stond bij de bushalte en wilde naar de tijd vragen. In het Nederlands? Toen al, ja. Ik dacht, sorry, hoe laat is het alsjeblieft? Simpel. Maar toen kwam de gedachte, lidwoord, woordvolgorde, beleefdheid. Uiteindelijk vroeg ik niets. De bus kwam op tijd, ik stapte in, maar ik voelde me klein. Heftig, zo'n kleine zin kan zo groot voelen. Precies. Voor moedertaalsprekers is het lucht, voor leerders een berg. Misschien denken we ook aan oordeel. De ander zou kunnen lachen. Ja, angst voor fouten is luid. Ze schreeuwt in je hoofd. En blokkeert de tong. Ken jij trucs om sneller te worden? Soms helpt ademen. 2 seconden diep in, daarna gewoon praten. Klinkt simpel, maar het werkt. Of ik geef mezelf een mini-opdracht. 1 zin, hoe krom ook. Gewoon durven. Precies. Mijn vriendin noemt dat fouten vieren. Mooi beeld. En bij jou? Wanneer was jouw laatste hoofd-tegen-tong-duel? Vorige week in de supermarkt. De rij bij de kassa was lang. De vrouw voor mij had problemen met haar pas. De kassier zuchtte. Ik wilde zeggen dat hij mijn pas kon proberen. In mijn hoofd zocht ik naar werken.
Proberen. Contactloos. Na 10 seconden betaalde zij contant. Ik zei niets. En je baalde? Ja, omdat ik wilde helpen. Misschien gingen je gedachten sneller dan de situatie. Ja, het tempo buiten was hoger. Daar zie je, denken is soms traag. Ironisch, hè? Je denkt dat denken snel is. Maar bij spreken is het hart sneller. Mooi gezegd. Veel luisteraars herkennen dit vast. Zeker. Lieve mensen, hebben jullie ook zulke lege momenten? Schrijf ons gerust. We lezen alles wat jullie delen. Marcus, ik vraag mij af. Blokkeert denken alleen leerders of ook moedertaalsprekers? Goede vraag. Mijn Nederlandse vriendin struikelt soms ook. Bijvoorbeeld als ze een grap moet uitleggen. Klopt, grappen hebben timing nodig. Ze denkt even na, dan is de grap dood. Haha, haha, ja, herken ik. Het treft dus velen, maar om een andere reden. Stelt gerust, toch? Zeker. We zijn allemaal mensen met kleine laadbalkjes in ons hoofd. Mooi beeld. Misschien kunnen we die balkjes accepteren. Ja, in plaats van ze te verbergen. Maar daarmee is ons onderwerp nog niet klaar. Nee, straks praten we over ontspannen momenten, waarin woorden stromen als water. Daar kijk ik naar uit. Nu komen we bij de fijne tijden, Marcus. Oh ja, momenten waarop taal licht is als zomerlucht. Heb je een voorbeeld waar alles makkelijk ging? Ja. Vorige maand ontmoette ik mijn buur op de binnenplaats. Hij bakte worstjes, de geur was heerlijk. Ik bleef staan, we lachten meteen. Zonder plan praatte ik over het weer, het vlees, zelfs voetbal. De zinnen kwamen vanzelf. Geen pauze, geen piekeren, alleen praten. Klinkt gezellig. Wat was anders dan in de supermarkt? Ik was ontspannen. Geen klok, geen druk. De barbecue knetterde, de zon scheen. Mijn aandacht lag op het moment, niet op grammaticirca. Dus hielp de sfeer. Precies. Ik voelde me welkom. Als er een glimlach is, denk je minder aan fouten. Dat herken ik tijdens wandelen. Ik kom vaak oudere dames met honden tegen. We stoppen en aaien de hond. Plots praat ik 5 minuten over vachtzorg zonder te merken dat ik Nederlands spreek. Mooi. De honden openen harten en monden. Klopt. De focus ligt op het dier, niet op de taal. Dat haalt de angst weg. Zijn er ook werkmomenten waarin het stroomt? Ja. In mijn atelier. Als ik naai, leg ik klanten uit waarom een stof past. Mijn handen werken automatisch, mijn hoofd vertelt wat ze doen. Omdat ik het onderwerp ken, stromen de woorden. Dat herken ik bij programmeren. Als ik collega's laat zien hoe een code werkt, praat ik sneller en vrijer. De inhoud is duidelijk. Ik hoef hem alleen te beschrijven. Interessant. We zien een patroon, bekend onderwerp, relaxte omgeving, weinig tijdsdruk. Ja. En misschien een kleine truc. Richt je aandacht naar buiten. Leg uit. Als ik buiten de ballon bekijk of de hond, heeft mijn brein geen energie voor komma's. Het beschrijft gewoon het beeld. Dat klopt. Ik herinner me een middag in het park. Mijn kleinzoon speelde met andere kinderen. De ouders stonden erbij. Eén vader vroeg waar ik vandaan kom. Normaal stop ik even, maar nu keek ik alleen naar de rennende kinderen. Ik antwoordde meteen, vertelde over mijn land, dacht niet na. Omdat je met één oog bij de kinderen was. Precies. Multitasken klinkt zwaar, maar hier hielp het. Heb je ooit gemerkt dat muziek helpt? Bij jou? Ja. In cafés met zachte jazz praat ik losser. Het ritme draagt de woorden. Ik spreek bijna op de maat. Mooi beeld. Bij mij werkt zacht zeegeruis op vakantie.
De golven geven pauzes waarin ik zou kunnen denken, maar ik doe het niet. Misschien hebben we achtergrondgeluid nodig, zodat het brein niet te hard denkt. Goed punt. Zonder geluid hoor je elke innerlijke stem. En die roept graag: pas op, fout! Haha, ja, maar met jazz of golven fluistert ze zachter. Lieve luisteraars, hebben jullie een eigen fijne klank? Een café, een bos, een balkon? Schrijf het ons. We verzamelen graag jullie plekken van lichte woorden. Lotte, vertel je langste fase zonder nadenken. Oké, dat was op een fietstocht 2 jaar geleden. Ik reed met 3 Nederlandse vrienden langs de IJssel. We trapten 50 kilometer. Onderweg praten we over alles: landschap, jeugd, eten, politiek. De benen draaiden in ritme. De wind suisde, ik hoorde vogels. Mijn tong bewoog als het wiel, rond en constant. Ik vergat dat het Nederlands was. Pas 's avonds toen we aankwamen dacht ik: wow, uren zonder plan. Geweldig! Heb je fouten gemaakt? Zeker. Ik zei de rivier met een fout lidwoord. Niemand stopte me. We lachten kort en fietsten verder. De beweging hielp om niet stil te vallen. Beweging is een goede leraar. Ja, soms hebben we motoren nodig. Voeten, wielen, handen. Of een barbecue. Precies. Hoe zit het met digitale meetings? Daar zit je stil voor een scherm. Klopt. Bij videocalls zwijgen veel mensen. Maar ik heb een truc. Ik zet een glas water naast me en neem steeds een slok. De kleine beweging maakt me los. Dan praat ik verder. Ik speel soms met een pen. Draaien, klikken, dan praten. Dus kleine gebaren vervangen de grote omgeving. Ja, je creëert een microsfeer. Nog een punt, humor. Als iemand een grap maakt, kom ik direct in de flow. Omdat lachen het ijs breekt. Klopt. Vorige week in de taaltref zei een man dat zijn Nederlands op kaas lijkt. Met gaten. Iedereen lachte, ook ik. Daarna praten we vrij. Fouten waren ineens kaasgaten, dus normaal. Mooi beeld. Humor haalt het gewicht weg. Marcus, vind je dat tijd van de dag een rol speelt? Absoluut. 's Ochtends heb ik langer nodig voor woorden. 's Middags na koffie bruis ik. 's Avonds als ik moe ben gebeurt het weer. Ik denk niet, ik praat gewoon. Dus de curve lijkt op een U. Traag, snel, weer vrij. Precies. Ons brein heeft dagstemmen. Ik ben in de ochtend op mijn best, omdat het hoofd fris is. Maar heel laat, als cijfers al dansen, praat ik ineens open. Geen energie meer voor controle. Dat laat zien, iedereen moet zijn moment vinden. Ja, taal is als een rivier. Je springt op de juiste plek erin. En als je erin zit, niet steeds aan zwemmen denken. Anders ga je kopje onder. Heel poetisch. Dank je. Vorig jaar was ik op een klein muziekfestival. 3 dagen, kamperen, veel bands. Op de tweede avond zat ik met onbekenden bij het kampvuur. Iemand speelde gitaar, wij zongen. Daarna vertelde iedereen een korte reisstory. Ik, de enige niet-moedertaalspreker, sprak 10 minuten over mijn treinreis door Polen. Ik beschreef wagons, geuren, oude stationshallen, mensen met tassen. Woorden kwamen als vonken uit het vuur. Niemand corrigeerde, iedereen luisterde. Na mijn verhaal klapten ze. Pas in de tent merkte ik dat ik nooit naar een werkwoord had gezocht. Muziek, vlammen en de donkere hemel verbond verhaal en taal. Prachtig. Dat laat zien dat emotie de grammatica draagt. Precies. Als het hart vol is, regelt het de lidwoorden. Misschien kunnen onze luisteraars dit testen. Zoek een moment vol gevoel en praat. Ja,
Vertel een vriendin een verhaal als je juist blij of verdrietig bent. Gevoelens duwen de woorden vooruit. En fouten vallen achter van de wagen. Marcus, we hebben nu veel voorbeelden verzameld. Barbecue, hond, fiets, muziek, humor, gevoelens. Alle laten zien dat omgeving emotie en beweging helpen. Dat geeft moed, vind ik. Mij ook. Ik merk nu hoe vloeiend we praten. Een goed teken. We zitten midden in het thema. Zullen we zo naar het volgende deel gaan, waar we het loslaten van perfecte zinnen bespreken? Ja, maar laten we eerst diep ademhalen en de luisteraars een kleine pauze geven. Goed idee. Blijf erbij, pak water of koffie. We horen elkaar zo weer. Welkom terug, lieve luisteraars. Nu gaat het over perfectie. Of beter, over het einde van perfectie. Precies. We willen laten zien waarom fouten vrienden kunnen zijn. Marcus, herinner je je die taalkursus die we samen volgden? Ja, vorig jaar in het voorjaar. Daar zei onze docente een zin die mij raakte. Die met de schoenen? Klopt, ze zei, een woord met kras is beter dan een perfecte gedachte in de kast. Ik vond dat beeld geweldig. Een woord is als een schoen. Je moet hem dragen. Anders blijft hij nieuw, maar nutteloos. Na die zin veranderde ik mijn doel. Eerst wilde ik praten als een woordenboek. En nu? Nu wil ik praten als een mens. Heel goed. Ik heb een vergelijkbaar verhaal. Jaren geleden gaf ik een lezing op de universiteit. Ik schreef elke regel uit, oefende dagenlang. Op het podium keek ik op papier en vergat het publiek. Vragen kon ik haast niet beantwoorden, want ze stonden niet in de tekst. Je zat gevangen in het script. Ja, nu maak ik alleen steekwoorden. Mijn zinnen zijn soms krom, maar ik zie de ogen van het publiek. Dat maakt het contact echt. Wat hielp jou om los te laten? Een tip van een vriend. Hij zei: praat alsof je kookt. Interessant. Wat bedoelt hij? Tijdens het koken proef ik en voeg ik kruiden toe als dat moet. Zo kan ik ook zinnen al pratend kruiden. Mooi beeld. Liever live kruiden dan een recept uit het hoofd leren. Precies. En als er te veel zout in zit? Maakt niet uit, ga verder. Ik had ook een aha-moment in een café. Ik bestelde een grote koffie met melken. De serveerster glimlachte en bracht de beker. Geen correctie, geen commentaar. Dat hielp je? Ja, ik zag dat fouten vaak alleen mij storen, niet de wereld. Ik zei ooit het boter. Mijn collega grijnsde, maar reageerde normaal. En de dag ging verder. Precies. De aarde draaide door, ondanks fout lidwoord. Lieve luisteraars, misschien kennen jullie deze angst voor lidwoorden. Geloof ons, het brood smaakt ook zonder juiste begeleider. Schrijf ons gerust jullie grappigste lidwoordfout. Marcus, vind je dat fouten ook persoonlijkheid tonen? Ja. Mijn accent verklapt mijn herkomst. Dat maakt gesprekken kleurrijk. Dat zie ik ook zo. Een kleine struikel kan een deur openen. Vaak vragen mensen, waar kom je vandaan? Dan ontstaat een nieuw onderwerp. Fouten als ijsbreker. Exact. Pas in de trein zei ik heb veel gereisd. De dame tegenover me corrigeerde zacht, ik heb veel gereisd. Daarna vertelde ze over haar reizen. We praten een uur. Dus bracht de fout jullie samen. Klopt. Zonder hem hadden we misschien gezwegen. Nog iets. Kinderen leren ook via fouten. Ze zeggen, ik heb gelopen net. Niemand stopt de wereld daarom. Waar. En kinderen verliezen de moed niet.
Ze praten verder. Wij volwassenen moeten meer als kinderen zijn. Nieuwsgierig, dapper, luid. Ik oefen soms babytaal voor mezelf. Gewoon om los te worden. Echt? Ja. Ik zeg, auto doet vroom en lach. Daarna ben ik los voor vergaderingen. Coole methode. Heb jij rituelen? Ik geef mezelf een tijdlimiet. In een meeting mag ik maximaal 3 seconden denken. Dan praat ik, ook al is de zin niet af. En werkt dat? Verbazend goed. Meestal valt de rest van de zin tijdens het praten op zijn plek. Dat lijkt op tekenen zonder de pen op te tillen. De lijn zoekt haar weg. Mooi beeld. Taal als lijn, niet als punt. Precies. Punten stoppen de stroom. Een leraar zei ooit, praat en denk dan. Eerst vond ik dat vreemd. Omdat we anders leren, eerst denken, dan spreken. Maar in gesprekken is vaak het omgekeerde waar. De gedachten ordenen zich onderweg. Zoals bij wandelen. Eerst lopen, dan voel je waar je heen wilt. Ja. Als je blijft staan, zie je alleen het kruispunt. Een vriend van mij doet improtheater. Daar geldt de regel ja en. Wat betekent dat? Je zegt nooit nee op het podium. Je accepteert het idee van de ander en bouwt verder. Dat geeft meteen flow. Dat kunnen we bijleren gebruiken. Fouten zijn ideeën. We zeggen ja en in plaats van stop, fout. Precies. Dan groeit het gesprek. Lotte, ben je bang voor gênante fouten? Minder dan vroeger. Ik denk, schaamte duurt 10 seconden, stilte soms veel langer. Mooie zin om op te schrijven. Dank je. Misschien hang ik hem op de koelkast. En ernaast een briefje. Vandaag minstens 3 fouten maken. Ha, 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 ha. Uitdaging geaccepteerd. Lieve luisteraars, doen jullie mee? 3 fouten per dag, wie redt dat? Schrijf ons welke fouten jullie gevierd hebben. We lezen zonder rode pen, beloofd. Marcus, ik voel dat we bij een kern komen. Moed is belangrijker dan grammaticirca. Ja, grammatica volgt als een schaduw. En schaduw heeft licht nodig, dus woorden. Heel poetisch, Lotte. Dank je. Ik denk dat dit een mooi beeld is om dit deel af te sluiten. Vind ik ook. In het volgende hoofdstuk vatten we alles kort samen, toch? Ja, goed idee. Dan ademen we diep en ordenen de punten. Lotte, we willen nu over ritme praten, toch? Ja, de stroom in een gesprek boeit me erg. Ik merk, als ik goed luister, vind ik vanzelf het ritme. Klopt. Luisteren is als een metronoom, het geeft de beat. Vroeger wilde ik mijn antwoord al plannen terwijl jij sprak. Dat ken ik. Dan luister je eigenlijk niet. Nu probeer ik eerst jouw laatste woord stil te herhalen. Dan antwoord ik. Mooie oefening. Ze maakt een kleine pauze, maar geen gat. Zo blijft het gesprek als een pingpongspel. Precies. De bal vliegt, niemand houdt hem lang vast. Ik heb een voorbeeld van kantoor. Een collega en ik moesten snel een probleem oplossen. We deden alsof we muziek improviseerden. De een speelt, de ander vult aan. Geen lange zinnen, alleen korte impulsen. Na 10 minuten hadden we een plan. Geweldig. Dus hielp het beeld van een jam-sessie. Ja. Taal als gitaar, ideeën als akkoorden. Bij mij werkt dat bij samenkoken. Eén persoon snijdt, de ander kruidt. We praten kort. Paprika klaar, zout goed, deksel erop. Weinig woorden, maar het ritme klopt. Later aan tafel stroomt het gesprek langer en rustiger. Interessant, korte werkfase bouwen vertrouwen. Dan kan taal dansen. Precies. Nog een punt is adem.
Als ik oppervlakkig adem, hak ik mijn zinnen. Oh ja, ken ik. Diep ademen geeft langere bogen. Je kunt zelfs luisteren en tellen. Inademen 4 tellen, uitademen denken, dan praten. Klinkt bijna meditatief. Dat is het. Taal en adem zijn tweelingen. Ik hoorde ooit een podcast. De spreker zei: maak voor het antwoord eerst een klein mh. Zo win je een hartslagtijd. Klopt. Dat mh klinkt natuurlijk en vult het gat. Doen moedertaalsprekers dat ook? Heel vaak. Ze zeggen dus, precies. Deze vulwoorden houden het ritme. Vroeger dacht ik dat vulwoorden fouten zijn. Nu zie ik ze als ritme-instrumenten. Mooi gezegd. Een gesprek zonder is als een lied zonder pauze. Erg vermoeiend. We mogen kleine pauzes dus vieren. Ja? Een pauze kan interesse tonen. Als je even stil bent, laat je zien dat je echt luistert. Vorige week probeerde ik dat met mijn buurvrouw. Ze vertelde over haar tuin. Ik wachtte 2 seconden voor ik iets vroeg. Ze glimlachte en praatte verder, nog dieper. Pauze geeft ruimte die de ander graag vult. Soms is ritme ook samen zwijgen. Ja, stilte kan deel van de muziek zijn. Hoe zit het met snelheid? Sommige mensen praten erg snel. Dan verlies ik het ritme. Ik ook. Dan let ik op sleutelwoorden. Ik laat onbelangrijke woorden gaan als bladeren in de wind. Mooi beeld. Ik knik bewust om in de beat te blijven. Knikken helpt enorm. Het lichaam toont waar het ritme zit. In videogesprekken zie je dat knikken soms slecht. Klopt. Daar zeg ik vaker, ja, ik snap het, om het knikken hoorbaar te maken. Slim. Kleine bevestigingen zijn als drumslagen op de achtergrond. Over drums gesproken, tel jij wel eens in je hoofd mee 1, 2, 3 door? Ja. Bij presentaties. Ik bouw zinnen in 3 stappen. Uitspraak, voorbeeld, kleine grap. Dat geeft structuur en houdt luisteraars wakker. Ritme is dus ook orde. En orde geeft zekerheid. Als ik zeker ben, denk ik minder aan grammaticirca. Precies. Dan kan spontaniteit groeien. Lieve luisteraars, wat brengt jullie in de flow? Muziek, pauzes, beweging? Schrijf ons. We zijn benieuwd naar jullie ritmes van alle dag. Lotte, voel je dat ons gesprek vandaag zelf een voorbeeld is? Ja, we springen makkelijk van beeld naar beeld, zin naar zin. Dat is leuk en laat zien. Flow ontstaat als je er niet krampachtig naar zoekt. Klopt, je maakt voorwaarden. Luisteren, ademen, pauzes toelaten. Dan gebeurt magie. Ik denk dat dit een mooi rondje was, Marcus. Vind ik ook. We hebben veel kleine tools verzameld. Misschien moeten we snel een boog spannen en alles samenbrengen. Goed idee. Laten we meteen naar een samenvatting gaan. Ik denk dat dat net een mooi slotwoord was, Lotte. Zal ik kort samenvatten wat we vandaag hebben besproken? Graag, Marcus. Een samenvatting helpt altijd. We spraken eerst over hoe te veel denken spreken blokkeert. We gaven voorbeelden, van telefoon tot supermarkt. Daarna kwamen de ontspannen momenten. Barbecue, hond, fiets, muziek. We zagen dat een fijne omgeving, beweging of humor taal vrijmaakt. Toen lieten we perfectie los. Fouten werden vrienden, kleurrijke stippen in het gesprek. We vertelden verhalen over verkeerde lidwoorden, over kaasgaten in het Nederlands en over improtheater. Tot slot ontdekten we het ritme. Luisteren, pauzes, een klein mhaha of knikken bouwen een beat waarin woorden dansen.
In de kern blijft één idee. Moed wint van grammatica en flow ontstaat als hoofd, hart en adem samenwerken. Dat vat onze reis door de aflevering goed samen, vind ik. Dat heb je prachtig verwoord. Ik voeg nog toe dat we luisteraars steeds vroegen om eigen ervaringen te delen. Elke geschiedenis verruimt het geluid van onze kleine podcastwereld. Helemaal mee eens. Dan komen we bij het afscheid. Lotte, het was weer een plezier om met je te praten. Ook voor mij, Marcus. Ik geniet elke keer van onze gesprekken. Vandaag was het extra warm en eerlijk. Klopt. Ik merkte zelfs dat ik tijdens de opname minder over woorden nadacht dan anders. Een goed teken. Bij mij hetzelfde. Misschien werkte ons eigen thema meteen. Een beetje ironisch, maar mooi. Lieve luisteraars, bedankt dat jullie tot hier bleven. We hopen dat jullie een rustige, fijne tijd hadden en misschien een nieuwe blik op vrijspreken. Vond je de aflevering leuk? Blijf dan in contact. Vertel ons over momenten waarin je sprak zonder lang te denken. We zijn benieuwd naar jullie voorbeelden, grappig, chaotisch of gewoon menselijk. We lezen alles met plezier en zonder rode pen. Jullie feedback helpt ons nieuwe thema's te vinden die jullie raken. Voor vandaag zeggen we dank. Neem nu misschien een pauze, adem diep of luister de aflevering nog eens zacht op de achtergrond. We nemen afscheid, zoals altijd, met een glimlach. Zorg goed voor jezelf en blijf nieuwsgierig. Tot de volgende keer.